Het gebruik en toewijzen van geneeskruiden moet goed onderzocht worden. Het gaat dan om de verschillende Osodresi die goed bedoeld zijn, maar niet altijd goed worden geconsumeerd. Suriname, een land rijk aan verschillende geneeskruiden, stelt je in staat onderzoek te doen naar de werking en gebruik hiervan. Dit zegt fytotherapeut Patrick Wong-Loising in gesprek met onze redactie. Hij geeft aan dat door de jaren heen over verschillende kruiden misconcepties zijn ontstaan. De kruiden hoeven dan niet per se verkeerd te zijn, maar het correcte gebruik laat soms te wensen over. Eentje daarvan is zijn die Mansma Batras. Mansma Batra is zo een alcoholfles waarin alcohol heeft gezeten. Vol met mais en kruiden, dobro dua, kwasi bieten, alles. Mm-hmm. Maar nu komt een heel belangrijk punt om de hoek kijken. Veelal zie je dat ze ook luangutee, mm-hmm. dat is dus een liaan, ja. van de plant Aristolochia consimilis. Prachtige bloem, maar die liaan is hartstikke kankerverwekkend, met name voor de nieren. Ik heb heel veel mensen daarvoor gewaarschuwd. Mm-hmm. En ik kom niet aan. Ik krijg de mensen niet aan mijn zijde, want ik heb een groepje die ik wel potentiemiddelen voorschrijf, zonder bijwerkingen, fantastisch. Mm-hmm. En ik zei, blijf af van Viagra. Wong-Loising adviseert ook om eerst goed onderzoek te doen naar een kruid, alvorens die te gebruiken, ook al lijkt het in de meerderheid te worden gebruikt. Meer hierover op woensdag in ons programma In Gesprek Met, via kanaal 12.2 om 9 uur.